Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor dictées. En met wie heb ik het genoegen? Rijn Leentvaar, dictéliefhebber. Ja, duidelijk. Ik kom je overal tegen in allerlei kranten en allerlei andere media. Wat is je connectie met Sluis eigenlijk? De gemeente Sluis? Op een gegeven moment zijn wij naar Breskens verhuisd, mijn vrouw en ik. Mijn vrouw werd daar predikant. En toen ben ik hier in de politiek terechtgekomen. En na korte tijd, ik was al voorzitter van de korfbalclub in Breskens. Na korte tijd ben ik wethouder geworden in eerst de gemeente Oostburg en na de fusie op 1 januari 2003 in de gemeente Sluis. Dus je bent 8 jaar wethouder geweest in deze streek? Ja, ik ben 8 jaar wethouder geweest. Oké, en waar heb je gewoond? We hebben altijd in Breskens gewoond. Ah ja. Hoeveel jaar heb je? Wij hebben in 1991 is mijn vrouw daar gekomen en ze is tot 2003 heeft ze haar functie uitgeoefend. Okay. En we zijn blijven wonen tot 3 jaar geleden. Toen zijn we naar Middelburg verhuisd. Dus nu ook in Middelburg en... Ja, want onze dochter is wat gehandicapt, dus dat was die boot net een stap te veel. Ja. Maar mijn vrouw wilde heel graag in Zeeland blijven en dat is dus gelukt. Ja, en daar heb je natuurlijk een treinstation. Ja, dat is wel makkelijk en dan kunnen we erop halen. Ja. En, maar die boot is lastig als je niet goed ter been bent. Maar Rijn, jij komt oorspronkelijk niet uit Zeeuws-Vlaanderen en ook niet uit Zeeland. Waar kom je vandaan? Waar ben je geboren? Zal ik het eens vertellen? Ja. Ik ben geboren op 22 april 1944 in het mooie dorpje Roon, onder de rook van Rotterdam, met het mooie kasteel. Ik heb daar op de lagere school gezeten. Ik ben naar de middelbare school in Rotterdam-Zuid gegaan. Toen ben ik wiskunde gaan studeren aan de TU in Delft. Daar ben ik wiskundig ingenieur geworden. En ik ben toen vervolgens leraar geworden. 20 jaar op mijn oude school, het Johannes Calvijn Lyceum in Rotterdam-Zuid. En daarna ben ik 10 jaar docent geweest aan de KMA in Breda in allerlei vakken, economie en statistiek en wiskunde. En daarna ben ik wethouder geworden van de gemeentes Oostburg en Sluis, zoals we net al zeiden. Nou, een schitterend curriculum vitae natuurlijk. De KMA is de Koninklijke Militaire Academie. Dat klopt, ja. Die inmiddels al niet meer als zodanig bestaat. Nee, hè? Hoe het precies heet weet ik niet eens meer, maar ze zitten nu in Den Helder met de grootste massa. Ja, maar hoe ben je dan zo in passie voor dictées gerold? Kun je daar even iets kort van vertellen? Ja, nou, in de eerste plaats moet ik zeggen dat op de HBS ik bijna altijd een 10 had voor dictées. En ik was daar helemaal gefascineerd door de Dikke van Dalen. Ik weet niet eens hoeveel delen dat toen waren. Maar ja, daar had je geen geld voor, dat had je niet. Maar ik vond dat prachtig. En het is natuurlijk mooi dat ik hem nu gewoon in de kast heb staan. Ja. Overigens gratis van Dalen, omdat ik daar zoveel opmerkingen voor maak. Nou, ik heb dan in 1973 van mijn eerste geld heb ik ook een Dikke van Dalen gekocht. Was toen heel duur natuurlijk. Ja. Want ik moest gaan solliciteren in 1974. En ja, je kon natuurlijk niet een sollicitatiebrief met heel veel taalfouten erin schrijven. Nee, dus dat was heel verstandig om die te kopen. Ja. En hoe is dan dat verder verlopen dan? Wanneer ben je eigenlijk begonnen met die passie voor dictées? Je was toen wethouder, begreep ik? Ja, ik was wethouder en in België hadden ze het grote Davidsfonds dicté. Dat is na 20 jaar gestopt, nu is het er niet meer. Maar dat deden dus in de voorronde daar 12.000 deelnemers aan mee. Laagste klasse basisschool, middelbare school, allochtonen. Ik bedoel, allochtonen heette dat, ja. En liefhebbers en specialisten. En van al die categorieën, dat was zeker in 200 bibliotheken in Vlaanderen, mochten de 25 beste in elke categorie, die mochten naar het Vlaams parlement in Brussel. En er was altijd al jarenlang een voorronde, ook in Amsterdam, de enige in Nederland. Maar in 2004, schat ik, is voor het eerst een voorronde geweest in Sluis, in het Belfort. Oh. En op grond daarvan zijn de burgemeester en de gemeentesecretaris en ik uitgenodigd om daar eens in het Vlaams parlement te komen kijken. We kenden ook de burgemeester van Maldegem, dus die kwamen we daar ook wel tegen, want daar kon de burgemeester gewoon in het parlement zitten. Hè? Anders kan dat niet. Ja. En toen ik eenmaal uit mijn ambt was, heb ik gewoon privé deelgenomen aan die voorronde in Sluis. En dat ging wel aardig en toen ben ik gaan studeren en 2 jaar later zat ik in de finale bij de liefhebbers. Nee toch? En dat was heel spannend, want er waren
Er waren mensen met 14 fouten, 12 fouten en 11 fouten. En ik had samen met iemand 11 fouten. Maar dan was er een zogenaamde bijkomende proef, heel leuk. Dat was een stukje tekst waar je dus de fouten moest omcirkelen. Oké. Nou, en ik had daar 12 in en mijn collega had er 14 in. Dus ik was winnaar van het Groot Davids Fonds Dicté in Brussel, bij de liefhebbers, in het Vlaams parlement. Dat was echt een hele ervaring. Ja, heel goed. Nou ja, sinds die tijd heb ik gewoon 2, 3 dictées per maand gedaan, 20, 30 per jaar. Dus ik ben ermee opgehouden om ze allemaal te noteren. Maar ik heb er natuurlijk al zeker tientallen zelf geschreven. Ik heb tientallen dictées van anderen gecontroleerd. Maar ik heb honderden dictées heb ik zelf meegedaan. Ja, maar je hebt er wel een aantal foto's opgestuurd. En die worden nu geprojecteerd. En kun je misschien even toelichten? Ja, nou wat je hier ziet, dat is... als opvolger van het groot televisiedicté is er nu een radiodicté sinds een paar jaren. En dat doet Frits Spits. En Die zie je daar links achter, met die blauwe shirt. Ja. En die doet dat in zijn programma op zaterdagmorgen, De Taalstaat. Dat is over de radio dan? Dat is over de radio, ja. En dan mogen daar iedere keer 5 deelnemers aan meedoen in de voorronde. Dat is een week of 10 is dat lang. En de winnaars daarvan die mogen dus naar de finale. Die is meestal in een grote bibliotheek of in een kerk of waar dan ook. En, maar dat is dan in Nederland? En dat is in Nederland, ja. En doen er ook veel Vlamingen mee? Nee, dat mag niet. Nee. Oh, dus en ze hebben nog iets lelijks gedaan. En dat is? Ik zeg dat toch maar. Ze hebben besloten dat mensen als ik niet mee mochten doen. Dus ik zit daar eigenlijk een beetje illegaal. Oh. Overigens correct hoor, ik was gewoon uitgenodigd. Ik had de papieren voorhand ingestuurd. Maar ze waren heel verbaasd. En toen hebben ze besloten dat al die dicté-tijgers, want zo worden wij genoemd, ook wel dicté-nomaden, en zo kan ik nog wel wat woorden opnoemen, dat die geweerd werden. En ik heb toen min of meer vrijwillig die plaats afgestaan. En degenen die na mij van mijn niveau waren en inzonden, die werden geweerd. Ja. Jammer. Nou, hier ook een mooie stagefoto's. Ja, en je hebt trouwens dezelfde stropdas aan. Ja, dat is hetzelfde pakje. En dat is trouwens een stropdas van Kinderen voor Kanker. Die heb ik bij een dicté voor dat doel gewonnen. Ook, Want vaak is het voor een goed doel, moet je 20 of 25 euro betalen. En dat gaat dan naar het goede doel. Dat is, en was dit van Kika dan? Dit was niet van Kika. Dit is het dicté in Terneuzen. Waar na 10 jaar voor het eerst een Nederlander won. Met overmacht. En wie was dat? Dat was Rein Lindvaart. Oké, gefeliciteerd. Dus dit was najaar 2020. Oké. Nee, sorry, nee, 2019. Ja, voor corona. Er waren al wel maatregelen, maar het werd toen toch nog net gehouden. Oh ja, dat heb ik gelezen toen, ja. Nee, daar ben ik heel trots op. Dat mooi. leuk, nou, terecht. Een mooie stropdas ook. Nou, dit is heel leuk. Dit is het... ja, ik zie de Belgische vlag en de Nederlandse vlag, toch? We hebben dus een jaar of 6, 7 hebben we in Ede, in Café de Tol. Aha. En dat ligt dus echt 25 meter van de grens af in Ede. Helemaal buiten Ede. Daar hebben we een jaar of 6 het Holland-België-dicté gehouden. Ja, dat was altijd in deze entourage. Ja. En mevrouw Baks die organiseerde dat. En ik maakte dat. En mijn vrouw Hanneke las het voor. En dit is gewoon in het café, in een zaaltje van het café. Ja. Dat was echt heel leuk altijd. Ja, ja, want er is ook een boek van 2014, 200 jaar Zuid-Vlaanderen. Klopt. En daar heb ik de foto ook een keer in gezien. Ja, dat klopt. Ja. Helemaal goed. Dit is gewoon bij mij op zolder. Ik spaarde van alles. En dat grote plakkaat, dat is, ik schat dat op 1,5 bij 3 meter uit mijn hoofd. Ja, zoiets. Dat hing op zolder en toen kwam, dat was de PZC ook weer voor een interview. Dat gebeurde regelmatig. Ook bijvoorbeeld na die finale van het Liefhebbersdicté in Brussel heb ik de AVS op bezoek gehad en Omroep Zeeland. En dus dat gebeurde wel vaker. Dus toen hebben we even door het huis gelopen en toen kwamen we op zolder en met een woordenboek in de hand. En voor zo'n plaatje is dat wel leuk. Overigens was dat plaatje van een dicté in Geldermalsen, waar ik dus een televisie gewonnen heb met een dicté. Zo. Dat heb ik aan mijn dochter gegeven, die was daar heel blij mee. Ja, dat geloof ik, ja. En dit is leuk. Dit is in Breskens. Dit is in Breskens, het kerkzaaltje. Je ziet ook het Christussymbool, de Rho en de G, de hoofdletters Rho en G. Dit was dus in het zaaltje van de protestantse kerk in Breskens. En daar heb ik dus 10 jaar lang hebben wij
Groot Breskens dicté gehouden, was altijd enorm leuk. 30, 40, 50 deelnemers. Ik had altijd 3 categorieën. Beginners, liefhebbers en specialisten. Het eerste jaar hebben we vooraf nog een lunch gehouden in die zaaltje. En de jaren daarna zijn we altijd met z'n allen, meestal op eigen kosten, het laatste jaar op mijn kosten, zijn we gaan eten ook. Even reclame maken voor restaurant J&B in Breskens. En dat hebben we dus 10 jaar gedaan, dat was ontzettend leuk. Vaak deed ook een wethouder of de burgemeester deed. Ja, ik zie dat Jan Schaalje. Jan Schaalje, ja. En die was toen wethouder. Ja, en die is nou bestuurslid van RTV Gelderland. Ja, dat heb ik begrepen. De wereld is klein, hè? Ja, leuk hoor. Ja. En Karim Bolijn is daar geweest, de burgemeester Jaap Sala en die wethouder van Tolen, hoe heet die, weet je dat nog? Nee, het is een wethouder die is ook hier komen wonen, maar die kwam oorspronkelijk van Tolen. Oké. Maar die is ook een keer geweest. En dit heb ik dus bij mijn afscheid, toen, na 10 jaar Groot Dicté Breskens in 2017, hebben ze mij dit aangeboden. Dus dat is een fotocollage van die 10 jaar. Ja. En ik heb nog iets leuks gehad, die staat hier ook voor ons, ik weet niet of die in beeld kan komen, maar dat is de fles Rijnwijn. Oh ja. En die Rijnwijn is natuurlijk niet met een lange ei geschreven, maar met EI. Ja, nou jouw voornaam ja, natuurlijk. Mijn voornaam, ja. Dus dat is heel leuk, ja. En dit was in het Design Museum in Gent. Oh, dan in Vlaanderen. Ja, dat was 200 jaar design was dat op de een of andere manier. Ja. En die gingen toen een dicté houden. Er was ook de nacht van Huppelepup en dat was ook 's avonds heel laat. Oh ja. En daar heb ik het dicté mogen maken, dus dat was het design dicté. Maar Rijn, wat ik nog kan herinneren, dat er heel vaak Vlamingen gewonnen hebben, hè, met die dictés van Vlaanderen en Nederland. Ja, maar dat valt best mee, want de eindstand van het Groot Dicté in Den Haag, daar komen we misschien nog wel even op, maar was geloof ik toch een 13-12 of 14-12 voor de Vlamingen. Dus hebben ze misschien een aantal jaren achter elkaar gewonnen. Dat viel wel mee. Okay. Wij hadden natuurlijk Mark de Smit en zo zijn er nog wel een paar geweest. Dus die, dat ging best, ja. Ja, dus dit was dus Gent? Dat was Gent, ja. Leuk. En dit was, daar hebben we verder geen beelden van, maar dit was de cameraploeg van Man bijt hond. Ik heb een groot aantal keren aan het grote Deventer Dicté deelgenomen. En dit was de cameraploeg van Man bijt hond. Wij sliepen daar, ik met mijn vrouw sliep daar dan een nachtje. En die zijn dus 's middags om 1:04 al gekomen op de hotelkamer. Daar hebben we van alles en nog wat gedaan. En hebben ze dan ook nog in Breskens gefilmd? Nee, dat was een andere keer. Oh, dat was een andere keer. Dit was gewoon in het hotel in Deventer. Gelderland. Nee, Deventer, ja. Deventer. En toen hebben ze gewoon op straat me gevolgd naar het gemeentehuis waar het dicté was, opname gemaakt. En dat heeft geresulteerd in een uitzondering. Hij is vast nog terug te vinden hoor, op internet. Van Man bijt hond van 5 minuutjes. Ja, toch echt een BN'er dan, hè? Ja, zeker. Toch is toch leuk? Ja, toch fantastisch. Ja. Overigens, jij vroeg naar Breskens, dat kunnen we ook wel even ertussendoor doen. Ik heb een keer meegedaan aan het dicté van de Erasmus Universiteit in Rotterdam. Mocht ik eigenlijk niet meedoen, maar BNN wilde dus opname maken van een dicté. Ja. En toen is het zover gekomen dat ze eerst naar Breskens kwamen. Ja. En toen zijn ik in mijn eigen auto en hij met hun spulletjes zijn we met de hele ploeg naar Rotterdam, naar de Erasmus Universiteit gegaan. Dat was BNN. En daar is inderdaad zijn opname gemaakt. En die hebben zelfs in één vandaag gezeten. Dus er moeten nog ergens opnamen zijn van één vandaag, waar 5 minuten aan dictés aandacht besteed wordt. Dat is ook heel leuk. Ja, leuk hè? Ja. En dit was het dicté in Papendrecht, met ook wel, dat zijn dan wel 100 of 150 deelnemers. En met sponsoring en deelnemerbijdrage van 20 of 25 euro per persoon, kan je het dus flink wat duizenden euro's ophalen. Ik heb ook wel sponsordictés meegedaan, waar dan uiteindelijk een opbrengst van 15.000 of 18.000 euro voor het goede doel was. En dat is natuurlijk toch enorm leuk. Ja, zeker. Ja. En dit is een hele leuke. Woonzorgcentrum De Hoge Platen in Breskens. En ik kan het niet laten, Jan. Ja? Woonzorgcentrum Wozoco. Woonzorgcentrum in Nederland heeft een streepje. Want dat is een centrum om te wonen en te zorgen. Maar een woonzorgcomplex in België heeft geen streepje. Echt waar? Want dat is een complex voor de woonzorg. Ah. Kijk, en zo zijn de regeltjes en zo kun je natuurlijk Dus van de eerste verdieping genomen, dat was het scholendicté in Breskens.
daar ook vanuit andere plaatsen nam er wel eens iemand mee, maar er zitten gewoon 50 kinderen van de OBS Brestkunst. Ja. En ik denk dat dit ook het dicté was in het kader van 500 jaar Brestkunst. Ah ja. Dus ja, dat was toch heel bijzonder. En Ja, een aantal docenten keken dat na en dan deden we de prijsuitreiking. Dat is echt enorm leuk. Dit is in de 4e van de Hoge Platen. Oh, mooi Hoge zo. met dubbel O. Ja, Leuk. de oude naam. En dit is in het gemeentehuis van Hilversum. Ah. Daar heb ik 5 keer gewonnen, daar ben ik ook wel trots op. En ik weet nog dat ik het niet eens was met de jury. En daar lag op tafel een Van Dalen. Ja. En die heb ik dus fluks gepakt. Ja. Want het ging er dus over of het Grootgooi, het was iets met het Goois. En of dat nou het met een hoofdletter of een kleine letter moest. Oké. Ik wist zeker dat het ergens in Van Dalen stond en ik heb het ook gevonden. En, dus je hebt Dus met een foute aantal is teruggeschroefd van 1 naar 0 toen. Oh, leuk joh, leuk. Dat was Hilversum. Ja, dat is heel leuk. Ja. Oh, kijk. En dit is Hare Majesteit, was het toen, nu is het prinses Beatrix. Ja, koningin Beatrix, Ja. ja. En naar aanleiding Dat van was was in dan? 2008 en er bestond de PZC 250 jaar. Oké. En toen heeft de PZC ook wat lezers uitgenodigd. En ja, ik schreef ook wel wekelijks een column op de site van, niet in de krant zelf, maar op de site van de PZC. Dat heb ik 100 weken volgehouden. En toen hebben ze mij uitgenodigd en ik heb met de koningin, zij met mij zeg maar, een poosje mogen praten over dictées. Ja, dus, Maar ze zei dat ze er sinds het groene boekje van 1950 niks meer aan gedaan had. Dat het allemaal voor haar gebeurde. oh ja, Maar dat ze het wel interessant vond. ja, tuurlijk. Ja, ja. Mooi. Ja, dat is een hele leuke, ja. Vrijheid. Wij leven in een vrij land. Wij bezitten vrijheid en dat leidt tot blijheid. Er zijn, voor zover mij bekend, geen landen meer waar mensen lijden onder slavernij. Nou Rijn, we hebben ook een mooi filmpje van, over het dicté in Belfort. Ja. Zullen we er even naar gaan kijken? Ja, dat is heel leuk. Heel leuk. De Tweede Wereldoorlog, 2 woorden, 2 hoofdletters. Gebukt had iedereen goed, juk zal iedereen goed hebben, Duitse had iedereen goed denk ik. Eronder, dat moet aan elkaar. Alle woorden met er en daar worden aan elkaar geschreven. 3, zin 3. De Joodse, dat is een lastige, maar als het over het volk, de Joden, gaat, dan moet je een hoofdletter schrijven. En als het over de godsdienst gaat, dan moet je een kleine j schrijven. In de oorlog ging het over, ze werden niet vervolgd omdat ze de Joodse godsdienst aanhingen, maar ze werden vervolgd omdat ze tot het Joodse volk behoorden. Zin 4, daar zaten wel een paar foutjes in, met name in kosten, want het ging over de verleden tijd en het werkwoord is kosten en het is dus het kost met 1 t, maar in de verleden tijd krijg je dan dus 2 t's. Nou Rijn, dat waren zeer gemotiveerde kinderen. Dat Ja, zag je zeer. wel, hè? Dat was dus 2019. Ja, die hadden natuurlijk de voorronde al gewonnen, hè? Dus Ja. die zaten daar al op de eerste rang. Ja, geweldig hè. Ja. Dus dat was inderdaad hoe dat een beetje in zijn werk ging. Dat was 2019. Hoe is dat nou in 2020 gegaan? Ja, toen konden we natuurlijk niet bij elkaar komen en ze hebben van alles bedacht. Maar uiteindelijk hebben ze een filmpje vastgesteld, wat dus op een bepaald moment naar de scholen gestreamd werd. En die hebben dus gewoon in de klas hebben ze dicté zitten maken. Toen hebben de medewerkers van de Stichting Van Dalen, Johan en ik Van Dalen, die hebben de werken bij de scholen opgehaald en zijn dat gaan corrigeren. En toen is er uiteindelijk een uitslag gekomen en dat heeft ook nog wel geleid tot een feestelijke prijsuitreiking op het gemeentehuis en dat soort dingen. Ja, leuk. Ja. Zeg, nou heb je ook wat attributen meegebracht. Ik zie hier de 3 dekken van Dalen staan. Ja. Het zijn 3 delen. Uit 1973 waren het 2 delen. En hoe gaat dat nou in zijn werk dan? Jij stuurt dan ook allerlei informatie op, begrijp ik? Ja. Ja. Regelmatig zie ik toch kans om fouten te verbeteren. Ja. Ik zal een voorbeeld, heel simpel, ik schiet me niet zoveel te binnen, maar bijvoorbeeld Frans-Polynesië, dat stond gewoon in 2 woorden zonder streepje. En dat moet dus, Met streepje. net als Brits-Honduras en zo, dat moet natuurlijk met een streepje. Ja. En ik kom straks bij het groene boekje, heb ik nog een leuk voorbeeld. Maar ja,
het leukste van Van Dalen is natuurlijk die watersnoodramp. Hè? Ja. Dat staat wel goed in het groene boekje met een kleine W in het algemeen en met een grote W. Februari 1953. Ah, ja. Maar in de dikke Van Dalen stond alleen februari-ramp met een hoofdletter. Oh, maar niet de watersnoodramp. Nee. Okay. En toen heeft hij Bogert dat aan de orde gesteld. Die wist dat ik contact had met Van Dalen, dus die heeft het bij mij aangekaart. En binnen een week was het geregeld inderdaad. Dus na 68 jaar staat nu ook water. Ja, je kan het nog niet zien, want het komt pas over een paar maanden bij de update in de online Van Dalen te staan. Okay, ja. Maar het komt er geheid in. Ja. En dat is dus heel leuk. Watersnoodramp met een grote W, de waternood van februari 1953. Ja. En als dank word jij ook een colofon genoemd. Ja, dus dat staat met dank aan al diegenen die opmerkingen insturen. Rijn leent veruit Breskens. Ja, op de derde regel. Ja. Nou, daar mag je echt heel trots op zijn natuurlijk. Daar ben ik echt wel heel trots op. Ja, mooi hoor. Dat was de 15e editie. Die komt om de 10 jaar. In 2025 komt er dus weer een. Maar komt er dan ook een echte... Ja, of er een papieren komt, dat weet ik niet. Ze hebben in 2015 al getwijfeld. Oh. En dat zullen ze in 2025 weer doen. Maar het is natuurlijk wel een stuk historie. Dus ja. de kans is groot. En, er zijn natuurlijk honderdduizenden gebruikers van die online editie. Alle ministeries zijn er natuurlijk op geabonneerd. De overheden, scholen, bedrijven. Ja. Dus dat is... hoeveel pagina's schat je hem? 1500? 4500, ja. Dat is 4500? Ja, 3 keer 1500, ja. Oh ja, ik bedoel 1 exemplaar. Ja, dat is helemaal goed. Ja. Volgens mij wist ik het ergens al. Zeg, en dan staat een... Ja? Die kun je dus in de winkel kopen. Ja. En die is sinds 2015 is die nog niet opgewaardeerd. Nee. Wel 20 keer op internet, maar niet papier, dat is nog steeds de oude. En hoe kun je uitleggen van hoe dat je hem op internet kunt vinden? Moet je dan dan moet je wel een abonnement hebben en dat kost 50, 60, 70 euro per jaar. Ja. Dan kun je gewoon inloggen en dan kun je elk woord opzoeken. In een ander programma zou het leuk zijn om nog eens laten zien hoe dat gaat, maar dat voert nou natuurlijk te ver. Ja. Dan kun je gewoon elk woord inzoeken. Je kan ook zeggen boeksterretje, dan krijg je alle woorden die met boek beginnen. Je kunt zeggen ster ruzie, dan krijg je alles met ruzie begint. B, vraagteken, vraagteken, K. Krijg je alle woorden van 4 letters die met een B beginnen en een K eindigen. Ja, digitaal kan natuurlijk heel veel, hè? Ja. Maar het is ook een beetje een wedstrijd natuurlijk, want ik zie hier een beker staan. Ja, iedereen kan natuurlijk... Waarom heb je die beker meegenomen? Dat is de enige die ik nog heb. Bij de verhuizing die ik 3 jaar geleden naar Middelburg, zoals gezegd, gedaan heb ik een stuk of 30, 40 van dat soort attributen heb ik weggedaan. Oh ja. Ik heb er geen spijt van hoor. Nee. Maar dit was toevallig, dat had ik al weggedaan. En toen, ik krijg zelden meer nieuwe bekers, maar dit was er een van Zoetermeer. En die laat ik die dan maar bewaren tot mijn dood. Ja, nou over de Rijn hebben we het al gehad met EI. En deze meneer? Dat is een borstbeeld van meneer Winkler Prins, die van de bekende encyclopedie. Dat is natuurlijk nog weer iets anders dan een woordenboek. Hè? Een encyclopedie, als je daar watersnoodramp opzoekt, dan vind je dus zo'n heel artikel. En dat geldt voor alle woorden. Dus dat zijn trefwoorden. En prenten. Ja, mooi. Ik weet niet of die nog steeds uitgegeven wordt. Ik heb geen idee. Ja. Maar in Veendam, daar heeft de man ooit gewoond. En daar was het Grootwinkeler Prins dicté. En daar heb ik een keer gewonnen. En toen kreeg ik dat mooie borstbeeldje. Nou, prachtig toch? Nou, en dan het groene boekje natuurlijk. Het groene boekje, laten we daar eerst wel zeggen dat dat gratis is. Oh. Als je op internet aanklikt www.woordenlijst.org, dan kom je op bij het gratis groene boekje. Okay. Dat is de verplichte spelling voor scholen en overheid. Vandaar dat de overheid het er ook gratis op zet. En normaal kom je natuurlijk bij de woorden terecht. Dan kan je ongeveer dezelfde dingen doen als die ik net zei in Van Dalen. Maar wat heel leuk is, als je het werkwoord maken aanklikt, dan krijg je ook de hele vervoeging. Ik maak, hij maakt. Is trouwens in Van Dalen online ook zo hoor. Okay. En voor Engelse woorden is dat wel leuk. Dus als je het natuurlijk voor downloaden doet, dan krijg je het hele werkwoord downloaden. Ik downloaden, dat is nog wel duidelijk. Maar dan de gedownloade papieren enzovoort. Dat kan men vinden. Ja. Maar je kan ook binnen artikelen zoeken. Oh. Dus ik kan gewoon zeggen, sterretje, waternood, sterretje. En dan zie je alles wat er ook beschikbaar is verder.
Goed, Rijn, ik begrijp dat het een hele mooie hobby is. Het is een beetje ook uit de hand gelopen, denk ik. Ja, zeker. Maar misschien dat je een oproep wilt doen van, ja, wie gaat het allemaal straks doen? Dat werk wat jij nou doet. Ja. Als mensen geïnteresseerd zijn, ik breng ze graag in contact met ons dicté-wereldje, hoor. Nou, daar gaan we het daarmee besluiten, denk ik. Dus ze kunnen jou natuurlijk overal vinden. Ja. Overal, toch? Leendvaar@zeelandnet.nl. Nou, kijk. Welkom. Oké, helemaal goed. Dan gaan we het nu afsluiten. Prima. Nou, beste kijkers, dit was heel leerzaam over alles wat met dictées te maken heeft. Ik heb er in ieder geval veel van opgestoken. En ik hoop jullie ook. En Rijn, nogmaals bedankt dat je hier aanwezig bent. Ik vond het leuk om te doen. Ja, ik zie het. Geweldig.